Yo, mi gente, what's up? De naam is MC El Papito, a.k.a. B-Boy Latino. Ik ben 24 jaar jong. Geboren en betogen in Colombia, Medellín, Medallo. Maar woon nu in Haga, Den Haag. Bij deze, volg me en leer me beter kennen in deze interview. Peace out. Desquítala y dame espacio pa que te evite uno cuantos cachetazos que te darán daño porque colombiano se está emberracando y eso que todavía no he tomado ningún trago. Ajá. Yes, esta canción es dedicada para la... ¿Quién? Para las ladies. Pero no una lady así como así. Como tú. Yes, todo un pecado, ese tipo de mujer, mujer maravilla. Ik begon als begon in de urban scene als de hiphopper, breakdancer. Veel battles, veel op straat met de boys, met de homeboys. Ja, battle in discotheek, weet je, thuis gewoon lekker trainen en alles. Maar daarentegen, door het luisteren naar de muziek waar ik op dans als b-boy, ja, ik krijg heel veel hip-hop erbij, veel rap muziek en alles. En dat vond ik net zo mooi. Ik luister ook heel veel naar de Latin hip-hop. En daarop die muziek heb ik ook veel gedanst. Cypress Hills, Delinquent Habits, noem maar op. En eigenlijk, nadat ik me genesteld had als b-boy Latino, dacht ik dat het tijd werd om mijn lyrical kant echt naar buiten te gooien. En dat is wanneer MC El Papito ontstond. En mis pensamientos es profundo, yo mismo me hundo y floto por el mundo. No es más. De muziek die ik maak samen met mijn crew, want ik heb een crew achter me, Freaky Stilo crew, is vanuit het urban leven, daar begint de inspiratie. Dus wat moet je aan denken? Hip-hop beats, oldschool beats, proberen een nieuwe jasje aan te geven. Maar als Latino ben ik daarmee ook met mijn eigen muziek van cultuur opgevoed. Dus de reggaeton komt er ook natuurlijk bij kijken. Latin flows. Al die verschillende sounds bij elkaar. Het oldschool hip-hop, newschool hip-hop, de Latin scene, de reggaeton scene. Bij elkaar gemixt. Dat is wat wij noemen Freaky Stilo. Het zijn party nummers. Het zijn gefocust nummers over het leven. Maar er zijn ook nummers waar wij gewoon als crew laten zien wie we zijn. Dus het is gemengelmoes van alles en nog wat. En el cielo despierta me ahora. De ese sueño profundo. Que está pasando, que está sucediendo. Porque veo mi gente por mi lado sufriendo. Sonrisas en la cara. Y lágrimas en los ojos. Lo que no se para. Ik ben eigenlijk pas begonnen, maar ik hoop wel dat over een tijdje gewoon aan de top sta. En waar het voornamelijk voor mij belangrijk is de erkenning voor de dingen wat ik samen met mijn crew doe. Ik hoef niet de beste te zijn, want er zal altijd een betere zijn. Maar erkenning en respect voor de dingen wat ik doe. Ik hoop gewoon dat mensen op een dag naar mijn track kunnen luisteren en dat het ze wat doet. Dat ze echt denken van ja, hier wil ik lekker mee wakker worden. Of goh, dit zet me aan het denken. Of als een paar dance moves van de crew zien op video, dat ze denken van goh, dat wil ik ook leren. Eigenlijk wil ik gewoon mensen om me heen stimuleren om te doen wat ze doen. Om in hun eigen talenten te geloven. En zoals ik al zeg, benadruk erkenning voor wat we doen. Wij willen eigenlijk het verschil maken. En over nu en over 5 jaar zul je tijdelijk zien dat we zeker dat verschil gaan maken. Want het is freak stilo, yo. It's all about us, ahora. Pa que sepan, we. Aha!